De steeds erger wordende economische situatie in het land maakt veel burgers radeloos. Tijdens een interview in de binnenstad merkte onze nieuwsdienst dat mensen emotioneel reageren als hen gevraagd wordt hoe zij omgaan met de ontwikkelingen in de economie. Door de recente koersstijgingen kunnen velen bijna niet meer in hun levensonderhoud voorzien. Alassane, je hebt twee soorten regering. Ze moeten naar huis gaan. Dan moet je naar de potiwang. De potiwang, wat doen ze? Niks. Kijk, hoeveel plaatsen staatsolie heb je weer gehoord? We hebben gestolen geld op. Alle plaatsen hoor je. Deze man heeft een soort bolwerk. En die bolwerk van die man moet je bossen. Als je het bos, heb je alles gewonnen. Maar de man is nu aan hier. Kijk op les, olie, tak toch wel. Schoolspullen kan je echt bijna niet kopen. En daar u praat over schoolspullen, want de schooldeuren gaan binnenkort open, right? En heeft u al een planning gemaakt hoe u gaat voorzien in de behoeften van uw kinderen die naar school moeten? Ik ben daarmee bezig om te kijken hoe ik ze ga voorzien met schoolspullen, vooral hun nieuwe schooluniform. Want van vorig jaar kunnen ze niet meer gebruiken. En ook de schooltassen. Check eyes here, Gucci menere, we de ina film here, alla de chiho sola here, udu wan san here, bigi patron, de man sas don, da pe ma we de here, de sanko diri, alla de chi handelar e fokoron, isabi tok, udu wan san da pe usaka kurs, chinso, bigi wang, da be wan soru here. And you have one plan for aanpak van your loss, op van de gona score, for first seat? Wat moet je doen dan? Ik werk, land die roken, dat geld is ook niet genoeg. Ja, dus wat moet je dan anders doen? En u hebt een oplossing of een advies aan de regering? Oplossing? Je kan zoveel praten. Je moet zakken koers. Dat moeten ze doen. Want we deden in de kondre. We kunnen in Suriname nu op dit ogenblik zijn nijpend voor de samenleving. De regering gaat in ieder geval iets aan moeten doen dat de mensen vrij in hun zaken kunnen doen in Suriname. En ik denk dat als de president ook gaat communiceren met de samenleving hem beter kan begrijpen de pad die de president op wil gaan. Maar het belangrijke hierin is de communicatie naar de samenleving. Maar communicatie nodig, gaat het niet gaan. Terwijl een deel van de mensen aangeeft dat alle producten duurder worden, wil een ander deel niet eens een reactie geven. Deze mensen geven buiten de camera aan dat advies naar de regering niet veel zin heeft. Enkele van de burgers geven aan dat zij gewoon moe zijn van de situatie.